De Admiraliteitsdagen binnen net al in een feestje voor de beziekers, maar ook voor de ondernemers in de binnenstad. Zowel winkels als horeca sjoggen haar zaken voller in als oors. En ze spreken van een weekend dat ze net gauw failliet zullen. Het is toch prachtig mooi dit. Het mooiste wat we mij meisje kennen. Binnen een soort mensen minder op paard. En we zeggen ook vergelijken met andere jaren dat het gewoon tier druk is dit jaar. Ja, de rest had ik. Oké, mooi weekend. Hetzelfde. Hi. Er komen heel veel toeristen. Er zijn heel veel mensen met een bootje, een camper en op een fiets en dat soort dingen. Ze komen echt overal bij. Dat hebben we hier wel merken. Dus dat is echt geweldig. Ja. Neem je zelf in de winkel hoe is ik extra druk dat het meestal toch even binnenkomt die misschien oors net binnen wie een kan? Wat wisselend, maar zoals Joert, dan had net de meeste drukte. Juster in een hele drukke dag. Hing het ook een beetje van het waar af, maar dat kan de ene kant opvallen, de andere kant opvallen. En of ze het oors als oors ompakken? Ja, eigenlijk wel. We zijn onbevangen bij we traject ingaan. En net wetende wat u komen zou, maar het is geweldig en we hadden mooi handelen kennen. Wie is er al hoe zo'n binnen eerst niet al binnen? Ben dat normale tijden voor je? Of is dat nou echt deze dagen dat je hem dat het onpast gaat? Nou, we hadden wel een beetje onpast, want ja, er zijn altijd mensen die komen altijd hier mooi met de auto, want die wonen net z'n vier rennen. Hè. Die binnen onze hele week vrij en dan die zijn van, we komen betierd, want dan lijst de bestelling maar kleren en dan hel je het op en dan krijgen ze een mooie trouw. Dus de eerste wie echt 1 minuut of zo wie die binnen. Ja, klopt. Ja. Dankjewel. Wie brengt het bier? Ja.